Van de morgen om 4 uur begon de eerste fietsers in Bolsert op de tocht van 230 kilometer. Het startschot werd jong toch Henk Angenent, die in Jontjesson jontig de Alversterre tocht op Redens woon. 3, 2, 1. Succes allemaal! Angenent docht Joet ook mooi. Het is wel fris, dan moet je wel even goed op kleden. Want als je het echt koud gaat krijgen, dan heb je natuurlijk een probleem. Dus ik heb me goed aangekleed. Ja, eigenlijk bijna de winterse kleding weer uit de kast getrokken. En de overschoenen weer mee, handschoenen weer aan. Maar goed, het gaat lukken. Als het maar droog blijft, dat vind ik het belangrijkste. Angenent docht voor de tweede keer mooi. Nek al is het op de fiets, voor hem bloot het de tocht van zijn Libbesverhaal. Ja, het is toch wel echt een deel van mijn leven geworden. En elke dag word je er wel aan herinnerd. Ja, en dat is gewoon heel mooi. En dat is natuurlijk bijna nu al 20 jaar zo. En dat zal gewoon nooit overgaan. De fietsers gingen in groepen van 650 deelnemers voort. Elke nier moet een helm dragen en er wordt bij elke stempelpost op controleren. De vaardigheid stiert voorop, zoals de organisatie. Weet je wat kleer voor? Ja, maar ik heb een klein ongemak gehad vorige week. Ik heb 3 gekneusde ribben en ik heb een dikke knie, maar pijnstellen, zwarteltje en we gaan er gewoon voor nou.